Hilbrand 525 is gefokt door Willem Bunt uit Holte, uit stam 117. Zijn stamboeknaam is Hinnebee en hij is een zoon van Hette 481 uit een ster dubbel A-merrie van Alwin 469. Zijn stokmaat is 1,65 meter en zijn verwantschap 18,6%. Hilbrand 525 is een royaal gelijnd paard met veel hengstenuitstraling. Hij heeft een edel hoofd, een lange verticale hals, veel front en voldoende behang. Hij is evenredig correct en horizontaal gebouwd met veel lengte in het voorbeen. Hilbrand 525 heeft een gesloten bovenlijn, een goede schouderligging en veel lengte in het kruis. Zijn beenwerk is hard met royale hoeven. Het achterbeen is licht sabelbenig en de hengst is iets week gekoot. Hilbrand 525 is als driejarige ingestroomd in het centraal onderzoek. Vooral in het begin was hij snel afgeleid en kwam wat flegmatiek over. Dit is gedurende het onderzoek steeds verbeterd. Vooral als aangespannen paard is Hilbrand 525 lichtvoetig, plezierig en werkbaar. Zijn stap is ruim en met veel takt. Hij stapt door het lichaam en is in de overgang van stap naar draf taktvast. Hilbrand 525 draaft met veel ruimte en een ruim wegzettend voorbeen. Hij kan nog iets sneller in het achterbeen en is daardoor wat moeilijker te sluiten. De hengst heeft veel lossigheid in zijn lichaam. Hij galoppeert ruim en voldoende opwaarts, maar mocht iets lichtvoetiger. Bij merries die vrij zijn van het waterhoofdgen kan hij een positieve invloed hebben op ruimte en activiteit van de stap.